Jen rohatar mo charach ner higa go messen bokke gleeg. Gog na muffinen seo janu le messen no jerken roches en bi a hastai. Cyrmyn thosioch 100 gramme ima vog agus 100 siachget sa 2 gramme sugar min an een bole. Böle mi at schon bekan vinnagen. Cyrmyn da una mesk agus abriche mi riesta. Nis ik 100 milliliter blahig, bölig bekelle agus cyrmyn aan da 100 gramme fleur plein. Da winespain theeputar bekdag agus peak saling. A chula Callanish ga völe cola cos mi Patrick ag ma tuacam. Na waib cyrmi 2 gramme smeeren roche een jarre. Sjouwen na bria pink a hadde curer. Heet seo reing at er dusan seach peper. Kuat diat mas en jeng snokka seo. Steig an avin geilo e 8 Celsius. In gaan 2 minuten heb ik een jaandag schies gekeerd schesket. Vaak is een navingat at er karstel een huurig is 4 minuten. Milisch ach le prep weg jaar van een smeren.